Ja, ze is hoe Vet haast hier, vind ik. Maar die staat omgekeerd. Ja, er gebeurt nooit wat je en dan jij je van dat er een pakket voer is en ja, dan schrik je toch wel even. En hoe vervelend is het? Nou, voor mij is het heel vervelend. Ik bedoel, ik wil een keer op tijd komen op het werk, want ik ben de laatste dagen wel wat let west. En ik heb juist nog zijn mijn collega's van ja, ik kom morgen om jou precies op het werk. En nou kan ik mijn belofte dus net nakomen bedoel ik, dus dat is een beetje vervelend. Alles wat beweegt. De EOD, de explosieve opruimingsdienst van Defensie, die had vanmorgen een tiert bezig geweest om het te onderzoeken. Had geen enkel risico nam, vandaar een roeme afzetting. En ja, uiteindelijk ben ik tot de conclusie gekomen, samen met de meeste van onze forensische opsporing, dat het geen explosief is. Maar het pakketje ziet er dus zeer serieus uit. Ja, dat klopt en daarom is het gelijk opschaald. Eerst onze explosieve verkenner van de politie erbij en later de explosieve opruimingsdienst van Defensie. Die binnen een tiert douane was met het onderzoek. En ja, tot die tijd moest een groot deel van het station en de omjouwing afzet worden. Want wat kun je vertellen hoe het pakketje eruit ziet? Nou, er waren een aantal flessen met wat redden is eruit. Hoe het precies eruit zegt, dat weet ik niet. Ik had het zelf net zien. Maar wat ik te jaren kreeg van de EOD is dat ze het zeer serieus namen.